Je kan net zo goed thuis blijven. Ze hebben geen oppositie nodig. Ze maken zichzelf wel kapot. Of nou ja, laten we er eentje aanwijzen die dat aan het doen is. En dat is natuurlijk Wopke Hoekstra. Wopke Hoekstra? Ja. Ja. Als je Wopke Hoekstra in één woord mag vangen, wat zou je dan willen zeggen? Laf. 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 Nou, dat is nog redelijk bescheiden laf. Ja, het is een heel klein, kort woordje, maar het zegt wel alles. Ja, want ja. Van de week, zo even luisteren naar Esther, ging ze tekeer zeggen. Ja, ze ging weer tekeer. Nou, als volgt. Een beetje zielig lopen doen als leider van het CDA? Nee hoor. Ik vind het echt een grof schandaal dat de leider van het CDA, de minister van Natuur en Stikstof, zo'n enorme loer heeft gedraaid. En nog blijft staan ook. Ja, en dat ging over Christiane van der Wal natuurlijk dan. Ja. Die op deze manier, VVD overigens, zo te pak is genomen eigenlijk. Ja, wat Hoekstra heeft gedaan is, er is een coalitieakkoord afgesproken. Daarin is afgesproken wat het beleid moet worden voor stikstof. Nou, daar zitten we dus al 40 jaar op te wachten. Het CDA 40 jaar dat voor zich uitgeschoven. Nou is dit afgesproken. Nou is Christiane van der Wal dat aan het uitleggen. Er zijn heel veel mensen boos. Ja, en dat boos. Vindt ze al lastig genoeg vaak. Dat, natuurlijk is dat lastig. Ja. Want boeren is jarenlang verteld dat er niks aan de hand was. Dus die zeggen nu, 60% zegt u, ik geloof helemaal niet dat er een stikstofprobleem is. Dus zij heeft daar gewoon echt een moeilijke taak. Ze wordt thuis geïntimideerd. En wat doet Wopke Hoekstra? Niet aan de plek of aan de tafel waar dat hoort, dat je dan tegen die minister zegt van, joh, wij trekken het toch niet, ik wil het toch anders, weet ik veel. Nee, achter haar rug om, een plannetje bedenken om in de media te zeggen, nou nee, voor het CDA moet het allemaal soepeler. Haar niet eens informeren. Ja, dat is gewoon laag bij de grond. Maar dan wordt het nog lastiger, want hij doet het als partijleider en tegelijkertijd ook als minister. Die haalt hij dan uit elkaar, die twee taken. Ja, en dan komt hij. Er op een gegeven moment een motie van de BBB die erop neerkomt wat Wopke eigenlijk letterlijk heeft gezegd. En dan gaat hij niet in mee. Nee. Dan is het toch helemaal niet meer te volgen. Nou ja, hij wil gewoon van twee walletjes eten. Hij wil in het kabinet blijven. Daar hoort bij dat je gewoon de afspraken met elkaar steunt. Dat is gewoon de regel. Mm-hmm. En tegelijkertijd wil hij het niet. En ja, het kabinet heeft besloten, nou, dan schuiven we de crisis maar even voor ons uit. Want eigenlijk moet je dus hom of kuit. Of je zit in het kabinet, dan steun je het. Of je zegt, ik wil mijn eigen mening daarover verkondigen. Ja, dan moet je uit het kabinet, dan moet je aftreden. Maar en denk je ook niet dat het stiekem eigenlijk ook de politiek van Rutte is om te denken, nou, die 230, daar kunnen we wel aan tornen. Maar dat zeggen we stiekem tegen die boeren. Want over 10 jaar blijkt pas of we dat gaan halen of niet. Ja, nou, dat hebben ze natuurlijk de afgelopen 40 jaar gedaan. Want er waren ook al wel wetten en regels, maar daar hebben ze zich gewoon niet aan gehouden. En nu weet ook Rutte en iedereen dat als je dit niet goed doet, niet alleen is de natuur daar de dupe van, maar ook alles ligt stil, hè? De woningbouw, de vergunningen. Maar denk dat je dat weet het Rutte. Pragmatisme is van Rutte die denkt, nou ja, eigenlijk interesseert me niet, maar ik weet het niet, hè, oprechte vraag. Wil hij ook werkelijk het klimaat redden? Of denkt hij, hey, ik wil de economie redden en dan moet ik eerst het klimaat redden? Dat laatste. Maar hij is inmiddels, denk ik, het is natuurlijk 3 jaar geleden dat de rechter gehakt heeft gemaakt van dat beleid. Agenda, toch? Ja, dat is weer een ander. Ja. Ja, stikstof. Daar is voor gewaarschuwd. En ze hebben gewoon met poep in hun oren dit beleid doorgedramd. En we wisten dat het hierop uit zou komen. Dat heel Nederland, dat iedereen er last van zou krijgen. Ondernemers, ook groene projecten, huizenbouw. Alles zou naar kloot gaan of stil komen te liggen als je dit doorzet. Nou, het heeft 3 jaar geduurd. Maar inmiddels zie je wel aan Rutte dat hij wel begrijpt dat als je hier nu weer mee gaat marchanderen, ja, de rechter heeft gewoon het laatste woord. En zo hoort dat in een rechtsstaat. Dus dat is ook, weet je, wat BBB en al die anderen doen, die zeggen, nou, dit beleid is te streng. Maakt niet uit wie er in het kabinet zit. Je moet je hier aan houden, want anders blijft die economie stil liggen. En dat wil je volgens mij gewoon niet. Het is wettelijk vastgelegd 2035, in het coalitieakkoord 2030. Zo is het afgesproken nu, toch? Ja, zo ligt het nu op dit moment. In het vorige kabinet hebben ze besloten om een beetje half-half te doen. Terwijl je toen ook al wist, dit gaat juridisch niet standhouden. Maar er komt een nieuw wetsvoorstel en volgend jaar zou er dan een wet moeten komen richting 2030. Ja. En dat 2030. Maar dat zou dan eventueel nu toch teruggedraaid kunnen worden. Het enige wat ik niet begrijp, ik las Wouter de Winter vandaag ook, en die zei ook, het duurde zo lang voordat uiteindelijk Wopke zich moest verantwoorden. En er waren zoveel zijpaden door alle mensen van de oppositie, dat ze er uiteindelijk nog redelijk makkelijk uitkwamen. Ja, jij staat heel hard er tegen in te gaan. Maar wat vond jij van die analyse toen je dat las? Nou, ze hadden natuurlijk van tevoren al met elkaar geconcludeerd, we schuiven het vooruit. Ja. Dus op verzoek van het CDA is Remkes als bemiddelaar of gespreksleider opgetreden. Daar zit iedereen nog op te wachten. En tegelijkertijd kan het CDA dus blijkbaar die druk niet aan uit de achterban. En hebben ze deze kattensprong
gewoon gemaakt. Maar als jullie als oppositie zelfs nu nog niet erin slagen om het kabinet te laten vallen, wanneer moet het dan gebeuren? Nee, maar ja, dat is toch zo? Ik bedoel, als het kabinet zelf zichzelf in de voet aan het schieten is, wat moet er dan gebeuren om dit kabinet tot stand te brengen? Tot stilstand te brengen? Ja, vraag dat aan mij. Kijk, het was natuurlijk al dat iedereen met zijn handen in de lucht stond van, wacht eens even, dus een kabinet heeft duizenden burgers de vernieling ingestort met dat toeslagenschandaal. Ja. Daar zijn ze voor afgetreden en precies diezelfde figuren gaan nu weer door. Er zijn heel veel mensen die er niks van begrijpen, dat er een Rutte 4 is gekomen. Dus dit past een beetje in dat patroon, dat er allemaal dingen gebeuren die eigenlijk niet kunnen, dat de rechtsstaat met voeten wordt getreden, dat ook als nu oppositie weer sta je erbij en kijk je daarna. Daar komt het eigenlijk een beetje op neer. Daar komt het op neer, ja. Maar dat is toch heel pijnlijk? Ja, maar de oppositie heeft per definitie niet de macht in handen. Hè? Nee, maar dus in een situatie zo als deze, waarin de chaos dusdanig groot is met asielzoekers, zorg, de kijk naar Groningen en nog. Ja, maar er is toch geen kabinet dat die rotzooi wel op kan lossen? Het land is toch meer. Vraag het aan Esther. Is er een kabinet die deze rotzooi wel op kan lossen? Ja, als je eerlijk wordt, als je gewoon ook de moed durft te tonen die Christiane van der Wal in elk geval nu wel toont. Hè. Voor de natuur moet het nog sneller, want we praten nu over 2030. Maar in de tussentijd gaat de vernietiging van de natuur door onder andere de landbouw met al die mest van de intensieve veehouderij gaat gewoon door. Ik zit met Johan Derksen aan de tafel. Die is geen fan van je. Dat heb je misschien wel eens meegekregen. Oh, niet? Nee, die is totaal geen fan van je. Maar die roept me steeds. Ik praat met boswachters. Die zeggen, het ziet er allemaal prachtig uit. Ik fiets door in het vuur. Het ziet er schitterend uit. Ja. En al die wetenschappers met al hun kennis, het slaat allemaal nergens op. Wat is je reactie daarop? Nou ja, dit is dus heel oneerlijk tegenover iedereen die wel weet wat er moet gebeuren. En het CDA en de VVD, iedereen weet dit. Er liggen al 40 jaar rapporten. Het was CDA-minister Kees Veerman die na zijn termijn zei, ja, die landbouw in Nederland, het is gewoon vastgelopen. We importeren veevoer, we exporteren dat vlees, hè, 70% gaat de grens over. Ja. Wij blijven hier zitten met de mest. En daar gaat onze natuur gewoon door kapot. Dus iedereen weet, het systeem is vastgelopen, dat moet anders. Je moet boeren helpen om de transitie te maken. Hoe langer je daarmee wacht, hoe moeilijker het wordt. En zeker als je ook de feiten nog in twijfel gaat trekken, ja, daar doe je echt niemand een plezier mee. 65% van de stikstofuitstoot, 35% de auto's, vliegtuigen, dat soort zaken allemaal. Ja, zo ongeveer. En de boeren 60-65% verantwoordelijk voor wat er nu gebeurt. Die cijfers die kloppen, dat zeg jij, daar sta ik achter. Ja. Die zijn in orde. Die zijn in orde. Die boeren zeggen,